In de Lewij in Drachten wie juist de premièrevoorstelling van de nieuwe theatertournee van De Kast. De Friese band bestaat 24 jaar en is nog altijd populair. In de jaren 90 brutste de band terug en wie razend populair, onder de naam Famkes, maar hits als Een Nije Dai en Raak. Naast bekendheid speel ik het Jilvertjinning een grote rol. Dat is Joert de Dai wel los. Ja, we hebben op een gegeven moment natuurlijk wel echt het doel om terug te breken. Dus dat wie ik wel alles wat we dienen, wie daar echt wel op beruchten van. Nou, we willen groot worden, we willen theaters, we willen prutte optredens hebben. En dat hier op een gegeven moment weet ik 200 keer per jaar. Op alle festivals, behalve Pinkpop, hebben we al overal staan. En ja, dat ontwikkelt zich gewoon. En Pinkpop, daar hopen we door hier nog een keer te staan. Sinds ben de 5 bandleden wat rustiger op het podium. De roege jaren zijn voorbij. In het begin was het allemaal drukte en schreeuwende fans, schillende meisjes. En ging het om vlogen van hot naar her, van radio naar televisie. En nu is het allemaal wat rustiger. Je beleeft het op een hele andere manier. Dus er is heel veel rust in gekomen. In de uitverkochte Grutte Seel van de Lewij zitten meer vrouwen als Molly. Gewoon van haren wien en ben nog altijd fan van De Kast. Ja, het is gewoon leuk. Vroeger is de cd's, ik hier een t-shirt en nou busy wie zijn. Nou, wie kan nog één keer meisje jongen, dat dat wel. Leuk om mij te zien. Wat dit is zo mooi onder de kast. Ja, dat kan je net omschreeuwen. Nog een poging. Nog een poging? De muziek van de jongens, die zei me heel, of de teksten van hen, die zei me een hele product. Ja, en dat brengt ook wel eens hen tot trendend aan. Ja. Noemen we van je zus van dat rekent mij votten dagelijks in mijn head. Dat is altijd, daar ben ik bij ver worden, dat is woorden zonder woorden. Ja. De Kast zal maar zijn jubileumtour nog optreden in Ljouwert en op het Jereveen.